Welcome, boodschatten mensen. Het is je verjaardag. Oké, dus boodschatten mensen, het is je verjaardag. En we gaan week bij week, we gaan even aan jullie vertellen, week bij week, wat gebeurt voor jullie. Oké, dus de eerste week en de mensen dat is geboren 1 december tot en met 7 december, heb je mee te maken met the eyes of beauty. Oké, en dat is de ogen van mooie dingen. Oké. En dit is zeer goed, want als zij komt binnen, zij gaat jullie helpen om te creëren mooi spullen rond jou, oké? Maar voor jullie dat is geboren 1 december tot en met 7 december, je bent op de juiste pad, maar je hebt mee te maken met een Ramli of boodschattenman. Je gaat even achterkomen dat deze Ramli of boodschattenman werkt in de zwarte magie world, oké? Deze Ramli of boodschattenman gebruikt zwarte magie om zijn geluk te krijgen. En je ziet dat je komt daarachter, je gaat het beëindigen. Omdat je recognize dat hij work with the unseen work van illusie, oké? A situation in the house je hebt mee te maken met een stiermaker of steenbokman. En je komt achter wat deze man heeft gedaan. Deze rijke man probeert some sort of a long-term stability voor zichzelf. En verbruik jullie boodschappen. Je gaat het beëindigen. In je huis boodschappen. Het is goed nieuws komt binnen. Heleboel informatie en data en informatie, communicatie komt uit. Het gaat heel snel voor jullie in this year. Oké, so dat is voor de eerste week. Dat is voor de eerste week. Dus mensen dat is geboren 8 tot en met 14. Je hebt mee te maken met de ijskoningin. En de ijskoningin komt om jou te helpen om een eind te maken om de blokkades in je tweede huis. De Ice Queen in this year heb je mee te maken met je tweede huis, je zesde huis en je tiende huis, oké? Dus jullie boodschappen deze zijn de meest belangrijke situatie. Je geld, je werk en career, je dagelijkse leven en je career life. En het situatie en het probleem is dat is de focus in this year. Als je bent een boodschap mensen, dat is aan een pension of zo. Ik zie dat je gaat creëren extra financial stability voor jou in this year, oké? En dat is best wel goed. Dus misschien heb je niet genoeg pension en zo. Je gaat een manier vinden om extra geld binnen te halen. Mensen dat is geboren 15 tot en met 21. Je hebt mee te maken met de World Lord. En de World Lord heeft mee te maken dat hij bracht uit informatie, geheim dat was gehouden tegen jou. Hij gaat je op een goede pad zetten. Hij gaat nieuwe liefde in je leven brengen. En hij brengt iemand dat is van je zielfamilie, dat gaat je helpen om jouw financieel stabiel te worden, oké? Deze warlord recognize dat je heeft, so it says a zielfamilie, dat is een viskreef of scorpion, gaat in je world komen om jullie te helpen, om even financially stabiel te worden. Dus het is een situatie waar, this is a gids dat beschermt jullie boodschappenmensen. En in de year, jullie boodschappenmensen dat is geboren 15 tot met 21, hebben mee te maken met een ogen prinses. Dus luister naar je ogen aan jezelf. Daar is de masculine en de feminine. Maar de ogen prinses, misschien je moeder of je stepmoeder of zo is overlijden. Deze persoon komt binnen de droomtijd om jou te helpen. Je hebt mee te maken met een heleboel contractual agreement. Dat gaat goed komen. Nieuwe liefde komt in je leven. Dat sommige van jullie kunnen gaan trouwen in de year dat komt op. Voor jullie in 2022. Dan zien wij de energie van iemand van out of een groep mensen. Een viskreef of scorpion gaat even
achter komen dat je bent goed bezig met wat je hebt te doen. En deze persoon gaat je offer a baan of offer some sort of a project. Omdat deze persoon ziet dat je doet iets goed en je hebt heel veel ervaring in een situatie, oké? Dus dat is best wel goed. Dus viskrevel Scorpionnetje gaat even ontmoeten met jou en vraag je even om some sort of a project met zij te gaan werken en dat gaat brengen heleboel financial status in je leven. Dan we gaan even krijgen om de mensen dat is geboren 22 tot en met 31. Dus dit is de week van the Spirit Whisperer. The Spirit Whisperer is divine guidance. The Spirit Whisperer gaat jullie divine guiden op de juiste pad. En this is a situatie waar it is 3 omega. The female counterpart en masculine counterpart van de hoge machtig, okay? Whatever you call it. Buddha, noem de algemachtige. Dat is de source van the born of all things. En ze gaat je helpen om je man. Sommige van jullie boodschappen, mensen hebben problemen met je man. En het is als if je wil je man uit de huis weghalen. Omdat je hebt genoeg van hem. Deze man heeft je zoveel dingen gedaan. Manipulation. Harassment. En zoveel dingen. En eindelijk je bidden. En een blokkade is plaats om deze man. Dus sommige van jullie. Deze mannen hebben je mishandeld, misbruiken, mentally, emotionally, physically. En eindelijk je zit te bidden en je bid is hier uitgekomen. Deze man wordt weggehaald vanuit je hele leven. Deze man wordt geblokkeerd in dit lifetime nu en in het Eden. En ik zie nieuwe liefde wordt aan jou geofferd, omdat mensen recognize wat deze man heeft tegen jou gedaan. Dat deze man had je altijd gemishandeld. En als situatie, je krijgt een huis, de man moet weg uit de huis en jij krijgt de huis. Mensen now recognize that some sort of a conflict that was created door deze man. Het is een situatie met een Ramman. Een Ramman is zeer deceptive. En ik zie dat je beëindigt deze situatie door een Ramman opgegeven. En mensen recognize hoe zeer deceptive een Ramman was. Vrouwen. Werkende vrouw, pensioenvrouw. Je komt en je gaat financial independent. Oké? Dat is een situatie waar jullie vrouw depend van je man en all of a sudden you recognize, hey, ik wil mijn eigen geld hebben, dus je gaat financieel stabiel worden. En this is good, omdat het is zoiets als jullie vrouw gaat even op te komen aan manier om extra te verdienen. Oké, en this is good. En ik moet wel zeggen, boodschappen, als je bent op zoek naar een manier om te verdienen. Je bent een kunstenaar, je bent een schrijvenaar, je kan koken goed en dat soort van ding. Ga even YouTube kanalen gaan opzetten. Omdat heel veel mensen weten niet dat met de YouTube kanalen, omdat ik ben heel lang aan YouTube en daarvoor krijg ik verdiensten. Maar op een tijdje, dat was niet goed mensen of good spullen dat was on YouTube. It was over sex and that sort of thing. En YouTube hebben ingetrokken de geld. Nou, de meer dat jullie gaat doen, kunsten, creative dingen, kook, laten mensen zien hoe dingen te maken en dat soort van ding. Daar krijg je de meer views, je krijgt geld daar. Dus een heleboel van jullie vrouwen gaat even zoeken een manier om extra te verdienen. En YouTube geeft je, omdat door YouTube mensen kan achterkomen. Zeg dat je bent een goed je kan goed bakken. Je kan goed taart bakken. Je laat het even zien en dan weet je, meer views, je wordt betaald, reclame wordt over je spullen, oké? Kom op Nederlandse. Alright, we gaan even kijken hier. En de eerste huis heeft mee te maken
met de Raad van Fortune. De Raad van Fortune is karma. Je komt achter dat een Ramman en een Leo hebben zwarte magie verbruikt om aan ze geluk bij te komen. Mensen gaan recognize dat deze mensen geloven in zwarte magie. En zo krijgen ze financial stabiel. Nou, het is een situatie dat jullie boodschap was niet van op de hoogte dat deze mensen, zo doet ze zaken door zwarte magie mensen te manipuleren. Dat is wat mensen gebruiken, mysticism. Is over zwarte magie. Zie je, is mysticism, is past, is the world up to the veil. Dat is hoe. En nou, ik heb net gebeden voor de Engelse kanalen. En bid dat mensen shut it down. Shut it down. It's as if sommige van jullie boodschappen mensen doet zaken met de Leo en een Ram. Deze mensen gebruiken zwarte magie om zaken te doen. Ik zie dat een waterman, weeskal of tweeling komt in en shut it down. Knip it in the butt, oké? En daar kom je geluk terug. Dus het is een situatie waar jullie boodschappen mensen recognize dat je geluk is niet daar. En het is door een Leo en een Ramman dat use zwarte magie om te blokkeren je financial status, oké? Als we kijken de house van je financial status, dat is de tweede house. We zien balance. Balance komt terug. Is het zoiets zo, sommige van jullie, je werk, maar je ziet niet waar je geld ging. En nou succes komt in, omdat mensen recognizen dat een Leo en een Ramman is degene dat plaatsen zwarte magie over jou. Zodra je financial status niet goed gaat. Het is nou behinderlijk en je wordt nou zeer succesvol. Dames en heren, heleboel mensen is niet van op de hoogte. En weet je, ik kan het niet snappen, want ik vind als jij moet zwarte magie gebruiken, ga even terug naar de bush, oké? Mijn excuses, maar ja, sorry, we geloven niet ik geloof niet in de dingen. Ik weet dat het bestond, maar als jij moet zwarte magie gaan manipuleren aan de mensen en blokkeren aan de mensen financial status, dat betekent dat je zit niet goed. Je spoort helemaal niet, oké? En weet je, het is de dingen dat Nederlandse zijn zeer nuchter, maar je weet niet hoe andere mensen willen deze dingen gaan opzoeken. Weet je, deze mensen, je ziet sommige mensen connect met de buitenlandse mensen, is dat ze is inclined, omdat ze recognize dat door de normale manier. Dames en heren, als je leven gaat niet goed door de normale manier, is iemand zitten te blokkeren, of je bent niet eerlijk en oprecht. Echt waar. Kijk eens even. Wanneer je bent eerlijk en oprecht mensen en je leven gaat niet goed, is iemand die is jaloers van wat je hebt, omdat ze kan je lezen en ze zien je toekomst en ze zien je geluk. En deze Ramman en Leo zakt je toekomst en je geluk en heeft je geblokkeerd, oké? Maar het wordt opgeheven. De huis van de omgeving. Je komt achter iets. Je komt achter dat daar was heel veel geheim rond je omgeving. Ik ken je huis, ik ken in de buurt, ik ken dat is stier in je omgeving creëren. En had some soort van geheimhouding. En het komt even achter, omdat je komt daar achter. Discovery is dat onverwachte krijg je te horen wat een stier in je omgeving afgedaan. Dus ik kan op de workfloor, ik kan thuis, je omgeving is de 3 huis, is waar je woont, weet je, in je woonbuurt of zo, in je gemeente, je weet en je komt achter wat de stier, en de geheim van de stier in je omgeving, oké? In the house of family, wat heb je mee te maken met je family? Je hebt gebeden dat je man uit de huis weg is vanwege doordat je zo mishandeld. En je hebt gebeden.
En somehow, door de mishandeling, de police moeten gebeld worden en je man wordt uit huis geplaatst. Dus this is good. Help come in van een authoritarian figure. En ik zie dat help come in en gaat u en je familie helpen door een oneerlijk misbruik wat een ramman heeft gecreëerd voor jullie. Oké, dus nieuw liefde komt binnen. Dus, dames en heren, we gaan even... Ja... ik hou niet om te praten daarover, maar ja, dat dingen komt niet bij mij. Maar iemand dat kijkt deze video, je bent, mensen hebben zwarte magie over jou gebruikt. En ik rook het, weet je. Ik weet het niet. Soms lag je ergens, of je lag in je bed, of je zit beneden in je woonkamer, of waar. En dan je krijgt dus vuile smell binnenkomen. En het is niet uit de prullenbak of zo. Dat is de negatieve energie. Die gebruikt energie. Kijk, alles is energie. Zwarte magie is dat mensen gebruiken negatieve energie. Energie is ziel dat is geblokkeerd en zit op de aarde nog steeds en niet weggegaan naar de licht. Die gebruikt deze mensen om negativiteit rond jou om te creëren. Dus dames en heren, sta stevig op. Als jij recognize dat, hey, ik doe alles aan wat mijn financieel is niet goed. Wat is hier aan de hand? Iemand zit zwarte magie. Kan de buur, kan iemand op de workflow, kan iemand dat, en je kent dat voor heel lang. Je weet het niet. Mensen is niet goed bezig, oké? Jullie moeten worden wakker, oké? Nou, sommige van jullie recognize dat een stiermaker of steenbok wil je rijkdom van je afhalen. Deze rijke man is zeer deceptive. Deze rijke man is een zeer deceptive person. Het is een stier of een maag. Of een steenbok. Zeer deceptive. En mensen nou recognize wat deze man heeft gedaan. Deze man creëert soms soort van manipulatie situatie. Omdat hij dacht dat hij kon je rijkdom van je afnemen. En sommige van jullie had gewerkt met deze man en recognize dat deze man is zeer niet goed bezig. En de oudste van de dagelijkse dingen, je komt achter iets over je kind. Je komt achter dat mensen aan je kind mishandelen of misbruik van je kind. Sommige van jullie, als je hebt geen kind, is dat je recognize dat mensen is niet eerlijk en oprecht. En je recognize dat je moet echt voor jezelf opkomen. Oké, dus dat komt op voor jullie. En ik zie leren voor jezelf om te houden. Houd niet van iemand anders, houd voor jezelf eerst en dan kun je van anderen houden. Oké, als we bekijken de huis van eerlijk nieuwe liefde. Nieuwe liefde van vriendschap komt binnen voor jullie. Nieuwe liefde komt voor jullie. So, als je bent op zoek naar nieuwe liefde, ik zie dat komt. Oké, dus sommige van jullie kunnen daar angst van houden. Nou, sommige van jullie zitten na te denken als je moet in een relatie kan blijven. Relatie, niet eerlijk, relatie. En het is een ja. Vanwege zorg, sommige van jullie wil weglopen van een relatie. Je bent een beetje emotional. Je wil dit, je wil dat. Maar luister nou, dames en heren. Relatie is over jaren samenwerken. Want als jij vindt dat ja, ik krijg niets. Als je bent gelukkig, dat means je hebt alles wat je wil. Hoef je niet weg te lopen. En het is zoiets als boredom. Ga even iets zoeken. Verwacht niet dat je partner is daar altijd, oké? Maar als hij jou niet mishandelt, dan is een good person. Als we bekijken quote contractual agreement en dat je bent blij dat je komt achter dat een Ram en een Leo was zeer deceptive. Dus het is een situatie waar een Scorpion gaat even aan jou vertellen. En je bent dankbaar voor een Scorpion. Een Scorpion aan jou vertelt dat een Leo en een Ram was niet goed bezig. Sommige van jullie gaat een Leo en een Ram direct ontslagen. En dat is goed. Dus je wordt dankbaar omdat somehow a Scorpion in a bank financial institution or some sort of a institution gaat even tegen jou zeggen, hey, boodschappen mensen, pas op.
Omdat de conflicts dat is creëer is door een Ram en een Leo. Oké? En laat het los. Er zijn mensen dat komen in je leven voor een korte periode tijd. En wanneer ze hebben, je laat het los. Oké? In je huisboodschappen is het zeer goed. Dingen gaan heel snel. Maar je krijgt soms soort van informatie binnen. En ik zal zeggen, accepten. Wat is daar aan jou gevraagd? Of je vraagt voor some sort of informatie. Je wordt aangeboden iets. Als is een baan of some sort of documentation. Neem het, omdat dat gaat release je van je burdens. Oké? Heleboel van jullie hadden heel veel moeilijkheid. Dat wordt snel opgelost, omdat some sort of informatie of iets komt binnen. Iemand gaat iets aan jou offerd. So it says iemand aanbood iets aan jou. En neem het vanwege door daar kom je van af de zorgen dat je hebt kunt dragen. Oké? Nou, wanneer het komt naar career. En voor de mensen die niet werken. Maar wanneer het komt bij je career. Of mensen je reputatie en career. Ik zie dat mensen gaan je helpen. Dus als je bent op zoek naar baan. Als je bent op zoek naar een nieuw project. Ik zie dat mensen in authority gaan je helpen. Mensen in authority gaat even recognizen dat je heeft qualities, je heeft ervaring. Niet alleen ervaring, maar je bent op de hoogte van je career. Je hebt de wijsheid over een heleboel dingen. En ik zie mensen in authority vraag je om in dienst bij zit om te komen. En het is een ja. Geen vraag, maakt niet uit wat de geld, hoeveel is het. De salaris, ga nemen. Dus mensen in authority gaat even recognize dat, hey, deze persoon kunnen wij best wel gebruiken. En ik zou zeggen, als ik krijg een aanbod van een overheid institution morgen, toedeledokie, ik ben weg. Ik doe je lazy nog steeds, maar ja, ik ben weg, weet je. Omdat ik zie dat de overheid instantie gaat even recognize dat jullie boodschappen mensen is best wel, je hebt best wel heel veel ervaring en het is zoiets als sommige van jullie boodschappen mensen gaat ook zien dat een Stenbosch heeft heel veel ervaring en je gaat even dienst of service aangeboden aan een Stenbosch person, omdat je recognize dat een Stenbosch person is goed bezig in zijn vak, oké? En is goed. Dus ik zou zeggen, als een Stenbosch vraagt je, of je gaat een Stenbosch vragen, die gaat ja zeggen, vanwege doordat is zoiets als, jullie boodschappen mensen is in, hebben zoiets als, een baan bij overheid instantie, maar je gaat even recognize dat een Stenbosch have hits. Een Stenbosch heeft zoveel ervaring en je wil even een baan aanboden aan de persoon gaat ja zeggen. Oké, en ik ga het even tegen jullie zeggen. Morgen krijg je een offer van de overheid. Ga even solliciteerd, oké? En jullie gaan mij vragen waarom. Ja, mijn winst was altijd te werken voor de Belastingdienst. Dus ja, oké. Dus we zien dat als een visgrave of scorpion woman komt in je leven. En deze vrouw is een oude vrouw. Deze vrouw is ouder dan jou. Maar deze vrouw ziet dat je hebt een passie. Deze vrouw ziet dat je hebt iets dat is goed. En deze vrouw ga je uitnodigen. Is zoiets dat sommige van jullie doe bezorgwerk waar je zorgt voor oude mensen of je gaat dagelijks bij mensen. En een oude vrouw gaat je echt leuk vinden. Deze vrouw heeft geen kinderen of zo, maar ze gaat je zo leuk vinden dat ze gaat je aannemen onder haar vogels, oké? En ik zie dat deze vrouw ga je even vragen om samen een project of ze gaat je nemen fulltime aan.
en even samen met jou on some sort of a project gaan werken, okay? It's a fifth grave of Scorpion person, and it's so it says, it's an ouder person zonder family, maar deze oude person zie dat je hebt zoveel goed in jou, weet je, soms je family zie niet wat je hebt goed in jou, en it's so it says, jullie gaat iedere dag bij deze person even een boek gaan lezen met deze person vindt je echt lief, weet je, misschien ga je daar zorgen. Maar het is een oude vrouw dat recognize dat deze, misschien had ze nooit kinderen of zo, en ze recognize dat deze person had zoveel goed in ze, en ze gaat je echt aannemen, weet je. So it says, ze gaat een goed woord in voor jou gaan doen, oké? In the house van de karma, dames en heren, the house van de karma have the energy van de 6 van Pentacles. The house van de karma have mee te maken met je financial status. And this is a karmatic situatie, waar sommige van jullie vrouw was dependent on your man om financial financial stabiel. And somehow jullie boodschatte vrouw gaat dat loslaten. Het is een karmatic situatie. En nou ga je creëren je eigen financial stability, okay? Het is een situatie waar het is niet dat je direct doet het. Het is gewoon een situatie dat je bent daarin gevallen. En nou, eind van december, kom je daaruit en je gain je financial stability, okay? En dat is zeer, zeer positief. Dus je wordt succesvol. Een heleboel van jullie, vrouw, oude vrouw, of vrouwen on a whole, is so it says, je gaat op zoek naar je eigen financial stability, oké? Dus, geheim van een steerman komt uit. Nieuwe liefde wordt aangevraagd, oké? Een heleboel communicatie komt naar jou toe van een crave. Some sort of een geheim van de verleden komt uit over een fifth crave of Scorpion. Oké. Een fifth crave of Scorpion vrouw had geholpen voor some sort of a new start. Ik ga niet lukken. Ik zie succes. Sommige van jullie boodschappen is blij dat some sort of a geheim over een crave vrouw is now out. Mensen in de markt nou recognize wat had gespeeld met de huis en met de situatie. Oké, mensen in de markt recognize dat een ramman had een heleboel geld genomen aan de valse benodigdheid. Mensen in de markt recognize dat een bank manager have een heleboel geld genomen aan de valse benodigdheid. Nou, ik weet niet als jullie weten, maar Nederlands is de geldwasserij land. En ik denk dat dat moet oplossen in deze komende tijd. Omdat, weet je, iedereen runt zijn bedrijf door Nederlands. Oké? En wij als Nederlanders moeten betalen de boete daarvan. Oké? Dus vanaf daar. Dames en heren, ik wens jullie een fijne maand. Niet vergeten Crosswatch en ik spreek je wel volgende jaar. Namaste.